we zijn natuurlijk ook een beetje aan het woord vrijheid gekomen, omdat we een aantal jaren in dit land geknecht zijn door iets. He, we zijn 5 jaar bezet geweest, meerdere dingen daarvoor natuurlijk, maar daar zijn we als kind mee opgegroeid. De bevrijding had je vader en moeder het over. Nou, dat betekende dat het hele zootje zijn broek uittrok en in het hooi ging leggen neuken met de bevrijder. Als je er goed over gaat nadenken, ja, dan leven we in een wereld die natuurlijk, waarin we elkaar met elkaar moeten omgaan. Dus een omgangsnorm is eigenlijk al iets wat je vrijheid kan beperken. Dus je moet die omgangsnormen zo maken dat je niet het gevoel hebt dat het je vrijheid beperkt. Vrijheid, ik denk dat we nog een, als we er nog iets van geproefd hebben, was het wel ergens in de 80 en 90 jaren. In de hoogtijdagen van alle subculturen. Punk, dat was redelijk bevrijd. Maar ook natuurlijk, dat gaat ook snel dood. Vrijheid is niet iets wat zomaar op zichzelf kan overleven. Dat sterft niet snel af. Het is een symbiose. Je moet met elkaar, alles is met elkaar, is aan elkaar verbonden. Ja, nou, vrijheid is liefde, is love. Love is all we need. Maar kijk, het is ook een beetje, toch ook een beetje piraat zijn. Sworn to fun and loyal to none.